De Café Coronel Siciliano Cappuccino. Waarom zou je zeggen cappuccino? Ja, omdat de cappuccino vraagt toch net een extraatje. Een doorprikkertje door het melkschuim heen in smaak. En daardoor hebben we zelf deze samengesteld en is deze in Catania werkelijk tot iets moois geworden. Deze mix bestaat uit 85% Arabica. De Arabica die komt gewoonlijk weer uit Colombia, Costa Rica en ook wat uit Mexico en Guatemala. En de Robusta boontjes, die 15%, die komt uit India, Congo en Togo. Die mix. Nou heeft Robusta een eigenschapje dat hij een haartje bitter geeft in een koffie. En het leuke is nou dat hij in deze cappuccino's dat niet geeft. Zelfs als u hem als espresso drinkt, ook niet. Alfio in Catania heeft weer iets moois gemaakt en daarom durven wij u aan te raden, als u nou een cappuccino drinker of vaak drinkster bent, pak hem. We gaan hem testen. Nou, die crème die doet het helemaal zelf. Nu die andere nog. Hij doet het goed. De koffiesmaak is prima gebleven en hij verzacht door het melkschuim heel sterk. Soms is cappuccino best wel lekker hoor.